Toch een nieuw sociaal instelsel, waar toch studeren een stuk duurder wordt, dreigt studenten aan het hbo-onderwijs te stagneren. Nou Den Haag dat besluit een jaar uitsteld had, hebben een soort studenten besloten het dochs voor een hbo-studie aan te melden. Aan de NHL in Ljout meer dan 2200. Het hbo-onderwijs zit weer in de lift. Nou, wat erg opvalt is dat bij ons de onderwijsopleidingen, dus de leraaropleidingen, die groeien. Verpleegkunde groeit ik behoorlijk en ik in het technische gebied is er een behoorlijke groei. Ek hbo-opleiding Stenden in Ljout kan na de simmer weer volle collegezalen verwachten. Het tal aanmeldings voor de hotelskwallen zit met een tanname van 34%, zelfs boven het landelijke gemiddelde. De studenten in het buitenland die herkennen de kwaliteit van onze hotelschool, met name het internationale karakter. Niet alleen de buitenlandse sites, maar ook het werkveld wat wij in het buitenland bedienen. Het curriculum is afgestemd op een internationaal programma en je ziet dat dat effect heeft. En dat is anders dan de andere hotelscholen. Ik wil later graag naar het buitenland toe en deze opleiding is in het Engels. En dat sprak mij wel heel erg aan. En daarnaast hebben ze ook nog buitenlandse vestigingen en daar kan je ook nog studeren. En dat sprak mij wel heel erg aan om daar naar het buitenland te gaan en daar te studeren. En dat maakt Leeuwarden zeg maar een betere opleiding dan de rest van Nederland? Ja, vind ik wel. Opmerkelijk is verder dat in deze economische minnetijden net de exacte vakken, maar krijgt de sociale studierichtings goed scoren. Zowel bij buitenlandse als studenten uit eigen land. Dat geldt inderdaad ook voor sociaal-pedagogische hulpverlening en voor creatieve therapie. Daar zien we ook een stijging van het aantal mensen uit Duitsland met name. Kennelijk, en dat is misschien ook iets maatschappelijks, dat mensen toch hun betrokkenheid bij de mens en de maatschappij willen uitdrukken in een opleiding.